Goedenavond, zaterdag 16 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ja, de auto is tot hier helemaal binnen gereden. Ja, de muur is ook flink ontzet, zoals je ziet. De diepvries kapot. Het was een hele klap. Eigenaar Danny van der Bos neemt vanochtend de schade op in zijn dier- en hengelsportwinkel in Axel. De voorgevel van de dierenwinkel is vannacht geramd. De auto is van deze kant gekomen. Die heeft de bocht doorgedraaid. Die heeft op een haar na de paal niet geraakt. Is die zo in de gevel geboord. De stelling is helemaal verschoven, heel stuk. Dit is allemaal op de grond gevallen. En dan hier inderdaad, als we verder kijken. Dit is ook allemaal kapot. Toen Van der Bos en zijn vader Willy het nieuws hoorden, maakten ze zich meteen zorgen om papegaai Saartje. Ja, de papegaai was flink geschrokken. Wij hebben hem met de brandweer uit het hok gehaald en is bij ons thuis privé opgevangen. Hij was erg geschrokken, maar toch, ik kan iedereen melden dat Saartje het goed verhaalt. Voor 2 muizen liep het helaas anders af. Ik heb de meeste muizen nog kunnen vangen, maar er zijn er ook helaas gesneuveld door de crash en de schade. De bestuurder van de auto was onder invloed van alcohol. Onbegrijpelijk, vindt Van der Bos. Waar ben je eigenlijk mee bezig? Want wat richt je voor schade aan? Daar moeten wij nu wel voor opdraaien. De winkel blijft waarschijnlijk nog weken dicht. De documentaire De Idealenwijk van Jacomien Kodde heeft de prijs voor beste lange Zeeuwse documentaire gewonnen bij Film by the Sea. De film gaat over een groep mensen die een ecologische woonwijk wil realiseren in een boomgaard in Seroskerke op Walcheren. Maar dat gaat niet zonder slag of stoot. De prijs voor korte Zeeuwse documentaire ging naar Ben jij bij mij? Een portret over een 92-jarige vrouw. De beste Zeeuwse film in de categorie fictie is De Laatste Lente, over de relatie tussen een vader en zoon. Een overzicht van alle prijswinnaars staat op onze website. Een jongen van 11 jaar is gewond geraakt bij een ongeluk met een landbouwvoertuig. Het ongeval gebeurde op een veld aan de Ouderlandse weg bij Sint Maartensdijk. De jongen viel van het voertuig af en raakte bekneld. Hij is naar een ziekenhuis in Rotterdam gebracht en volgens de politie was hij nog aanspreekbaar. Bruinisse viert dit weekend het 555-jarig bestaan en heeft als kers op de taart een nieuw record te pakken. Aan de Havendijk zaten vandaag zo'n 1000 liefhebbers mosselen te eten aan de langste mosseltafel ter wereld. Boven verwachting behaald. Enorm goed. Trots? Heel trots. Dat we dit als klein dorp kunnen bereiken is gewoon uniek. Ik denk dat het echt een uniek record is. Vorig jaar werd in Vlissingen ook een recordpoging gedaan voor de langste mosseltafel ter wereld. Daar schoven toen 671 mensen aan. Wij staan ook echt versteld van het aantal mensen wat er toch op afkomt. Terwijl we in vergelijking met Vlissingen toch echt een heel klein dorpje zijn. Waarschijnlijk heeft het denk ik toch te maken met de geweldige ligging. Kijk om je heen, je zit aan de haven, je ziet de mosselboten. Verderop staat een mossel op de dijk. Ik denk dat dat het is. In ieder geval kwamen veel mensen opdagen, jong en oud. Als Bru iets organiseert, dan moet je zorgen dat je erbij bent. Hoe moet dat? Mosselen eten? Hoe werkt dat? Dan heb je een schelpje en die moet je dan zo met de mossel uithalen. Bru boven alles. En het record wordt officieel vastgelegd in het Guinness Book of Records. Even een lekkere frisse duik. Honden konden vandaag met of op hun baasjes terecht in het zwembad Den Inkel in Kruiningen voor het hondenplonzen. Het is de afsluiter van het zwemseizoen in Kruiningen. Behalve een natte vacht leverden de hondenplonzen ook geld op voor onderzoek naar nieuwe en betere behandelmethoden voor kanker bij dieren. Met het geplons van vandaag is zo'n €600 opgehaald voor het goede doel. Of er volgend jaar weer gespetterd Pieter Paat kan worden door honden is nog onduidelijk. Daarover wordt nog nagedacht. Voetbalclub Goes ontvangt op het eigen veld Best Vooruit, de nummer 2 van de 4e divisie. En Goes komt al snel op voorsprong. Hier is het Claude de Smit die de Bevelandse ploeg na 13 minuten spelen op voorsprong brengt. Goes gaat dan door, want Best Vooruit heeft eigenlijk weinig in te brengen op het Schengen. Hier opnieuw de Smit en hij scoort wederom. De 2-0 komt ook van zijn voet. Claude de Smit, Goes na 20 minuten op een 2-0 voorsprong. Hoekschop dan.
Daar is het Den Engelsman die in komt lopen en hij werkt ook binnen. De verdediger scoort op aangeven van Daniel Wissel de 3-0. Na al een half uur spelen, Goes dus in een zetel tegen Best Vooruit. En dan gaat het snel, want ook na de rust is het hier Erwin Fransen die weg is. Hij legt breed op Sjoerd Verhulst. En dan is het een koud kunstje om de 4e Goes-treffer binnen te schieten voor Verhulst. Van een Wilde voor het elftal van Dennis de Nooijer. Dit is de aanvoerder Daniel Wissel, die komt naar binnen, schiet ook en prachtig. Misschien wel de mooiste van de middag van de voet van aanvoerder Daniel Wissel. Best Vooruit gaat er dan nog wel eentje maken. Meer dan de eretreffer zal dat niet zijn, want Goes wint met 5-1 van Best Vooruit. Het was vandaag vrij zonnig en warm met temperaturen tussen 23 en 25 graden bij een zwakke tot matige wind uit het oosten tot noordoosten. Rustig weer dus en daardoor konden we genieten van de zonneschijn en die had zeker de hoofdrol. Al kwam er ook af en toe wat hogere bewolking voor, maar het bleef nog wel gewoon droog vandaag. En dat was maar goed ook, want de oogsttijd is in volle gang. Dit was bijvoorbeeld een foto die ik vanmiddag kreeg vanuit Wolvaartsdijk. Vanavond staan er wel wat regen- en onweersbuien op programma en die zullen vannacht gaan passeren. En morgenochtend trekken de laatste buitjes weg naar het noorden en dan wordt het morgen weer droog en ook vrij zonnig met maximumtemperaturen rond 23 à 24 graden en opnieuw een matige wind uit het oosten. Komende week hebben we wel wisselvallig weer en we krijgen elke dag wel te maken met enkele regen- en soms ook onweersbuien. De temperatuur ligt maandag nog rond 21 à 22 graden, maar daarna zullen de temperaturen gaan inleveren en komt er ook meer wind. Die wordt vrij krachtig tot krachtig uit het zuidwesten tot westen en daardoor zullen de temperaturen wat laag komen te liggen tussen 18 en 20 graden. Tot zover, een fijne avond en graag tot morgen.